Welkom, goedemorgen. We zien mede maar zeggen. We zien in Illickhoven, dus prachtig hier. En het is midden mei, het is een beetje frisjes. En de gekke dag doe ik de vastelovens jas aan. Moet kennen, het is volstrekt tegen alle regels in van de delegatie die heest heet. Dat is namelijk de SLV. De samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen, die hebben allemaal in Eindzaak een blauw pak gekocht. En dat is zeg maar de vereniging van de oudste en de grootste vastelovensverenigingen van Limburg. Met 16 of 17 verenigingen. En Bart Maas is president. Ja. Welkom in Illickhoven. Zullen we een stuk wandelen? Ja, we hebben het smalste stukje van Nederland vandaag, toch? Ja. En het is zo smaal dat we aan de kant moeten voor auto's en wielrennen. Fietsers, dat is ongelooflijk wat daar hier allemaal bezig wordt. Leuk zo'n processie, toch? Het is de eerste keer dat ik al hier kom. Ja, nou goed, als omroepenaar moet ik de SLV-regels natuurlijk een beetje in de war hoe je al te verkleiden. Ja. Dat moet ik voor vanmorgen. Want je gaat die ondersteuning moet rijden. Die gaat weer even opnemen in de broederschap en de zusterschap van de orde van de Goede Humor. Zo is dat. En dat wordt heel bijzonder iets. Maar ik kan een tip vertellen van Lesbos, dat is de goed zijn. Maar hij is hier in Illickhoven. Ja, dan weten we het toch. We willen dadelijk zelfs een koninklijke vergadering gestolen hebben natuurlijk. Ah ja, het is namelijk zo dat Maxima en Willem-Alexander die komen dinsdag naar Illickhoven. Die komen hier wandelen, waar we heen wandelen. Alleen, ja, dan stond ik aan mensen te zwijgen. Maar natuurlijk volgende week wel. En dat betekent dat het vergaderd moet worden. Dat moet even gepoeld worden, want we gaan inwoners van de gemeente ex-Zusterwolde zien. Die gaan praten met Willem-Alexander en Maxima. En die vergadering is hier achter in een café of een restaurant. De pitstop. Dat is de enige plek waar je koffie krijgt en te eten en te drinken. Prachtig plekje ook. En die vergadering die gaan we verstoren. Ja, die vergadering gaan we even verstoren en we zijn eigenlijk nog wel een beetje geklopen. Dus met zijn Maxima, ik denk dat Willem-Alexander, dat is wel een verzoek. Ja, is goed. Ja, dat is goed. Dat heb ik best eigenlijk. Ja. Ik ben dus blij met de dadelijk hier. We zijn in de Oost, de koninklijke vlaggen hangen al uit. We zijn door alle landen vlaggen aan. En dat is traditie dat we even zo vervallen die van niks werd. We zijn toen bij Frans Steuners op de Meert geweest, op de streek. We zijn in de Jordaan geweest met deze uiting. Ja, dat wordt goed reizen. Ja. En je zit elke keer of nou, als je taalt, ras op het moment dat we Maar even oppassen, heel even, ja dankjewel, even op Ilko vast. Want hij loopt dus weer dadelijk over de Maaskeien achterhoed. Maar draai ik maar voor Ilko, dan kunnen we zien een prachtig plekje. Dit is zeg maar het stadscentrum van Illickhoven. Ja. Dus typisch wie Limburg moet zien is Limburg heen. De vlaggen hangen goed. We zitten vlak bij de Maas, bij een veerpont, Nobels. Dus we hebben Belgische vlaggen, Duitse vlaggen, Limburgse vlaggen, Nederlandse vlaggen. We gaan de vergaderingen verstoren. Een van de leukste dingen die we op het zien in het we hebben een lekker meegemaakt met de ras, we hebben mensen in de huur. Ja. Dat is zo goed. Misschien keurig, we zullen het zien. Van die paarden op. Ik kom maar veel op. Ja, goed. Ja. Met het belachelijkste jasje even op. Het is in verband met een vergadering is het pas vanaf 1 uur open. Toch is de deur open. Ja, kom door. Nou, dit is de pitstop in Illickhoven, we nog niet geweest. Hier zitten mensen aan een tof restaurant op dit moment bij elkaar. Dat is natuurlijk een vreemd gezelschap. Burgemeester Jos Hessels van ex-Zuster. Ja, hallo, sorry, we konden even ook fly moment compleet verknallen. Ja, dat is het profijt. Wat de Limburgse traditie zit je in. Is dat de fly die Maxima en Willem-Alexander Ja, dat moet 44 uur. En dit zijn de mensen die het koninklijk paar gewoon zoeken, of die gewoon in de hand schudden. Dit zijn allemaal nu die met de koninklijk paar in gesprek doen. Ja, en wat we doen proberen te vertellen is dat ze geen gekke dingen tegen gaan roepen, toch? Daar zal ik heel van nodig voor willen hebben, joh, maar dat is wel het doel van de nodig. Ja. Niks tegen Maxima schrikken denk ik ook. Wat schrikt die? Dan zouden ze echt wel schrikken, denk ik. Ja, maar ze zien niet dat heel groot gebeuren. De enige die dat zo lopen wordt hij gebeurt. Dus de raadstes kwam. De raad is geen schrikken, denk ik. We hebben een delegatie bij ons van de SLV.
Ik weet niet of het erg is, maar Wat is keer? Dat is toch niet best. dit is de president Bart Paas. Ik geef het eens. Ja, precies. Ja. We zien het oefenen, ik ben Maxima en Bart is Willem-Alexander. Ja, en Willem-Alexander voert het voor. Ja, we zijn hier natuurlijk met een speciaal radio's, dat wedstrijd. We komen als thuis van veel willekeurige stad heel bezuinigd aan maken. En we zijn ook blij dat we even deze vergadering door de rust komen besturen. Maar ik moet het teleurstellen, Jos, het gaat hier om dicht. Wij onder de buurman heen. Ik ben natuurlijk, en de wens, heel veel voor Limburg in het geduld. Ik maak prachtige programma's. Ik heb Limburg op het podium op alle mogelijke manieren. Ik maak ze muziek, ik maak ze ook muziek. Ik zorg dat wichtig, jong volwassenen door mij analyseren. Ik maak ze prachtige programma's. Ik maak ze nog een podcast over de grootste talents van die Goedse Limburg Leaders Press. En we waren dan een belangrijke vraag van de hulstikke laureaten van de Gulden Humor en de Vijf voor 2006. Giet bedenkt Dat is nou live, dus het is door jongen. Steeds onder de rak weer. Nou ja, zeer vereerd. Zeer vereerd. Ik vul wel in de zekere druk op uw show. Ja, ik heb ze natuurlijk al hier ook onderscheiden. Maar een beetje de hoogste en belangrijkste was het overigens onderscheiden. En dat gaan we krijgen in november. En we hebben ook een ervaring van Pierlaars bij ons. Hoe het dit jaar plaatsvinden op de event wordt. Dat kom ik wel. Ik heb een auto met een TomTom, dus ik kom er. Eerste reactie van Bruggen dit voor. Ja, verkoopzak is denk ik wel het woord wat er allemaal wordt samengevat. Ja, en dat was dat geld strak nog Ik doe het. Nee. Applaus voor dat heeft hij vertrouwen in die LN-collega's. Snoek het zakte tot absoluut nul. App-contact gehad les over, maar toen nog geweten heb, zijn best doen helemaal niet de beste voor. Geen probleem, als er maar een feest is in november. dat is sowieso. En we hebben nou speciaal ook al champagne voor aangenomen. Zowel de tuin, de flyer, dus even met de champagne. Dit is de president, Frans is al heel laat. De vlog, sorry, dit is de vlog van de Pielhaas. Want Davy is mechanisch muziek maken en zijn er podium. Ja, wat je ervan maken verder hoor? Ja, we hebben een heel mooi programma voor de boek en zeker ook Henk door mooi de hele dag in de zon te zetten, want dat verdient hij, dat vinden we als Pielhaas. En we kijken er ontzettend op uit om Henk en natuurlijk de rest van Limburg te verwelkomen. Ines mooie vent waar je in de Pielhaas Rieken een geweldig mooi feest van het maken. Ja, zeker. En moet je schrijven dek op dinsdag tegen Maxima? Voor mij moet het gerust. Voor mij heel veel, als het allemaal gewoon maar binnen de lijntjes blijft. En die lijntjes zien heel breed, dus voor mij moet het Is het open te lezen? Dat is niet van de van. Ik weet het, dan moet ik daar in de baas van. Maar ik geef gewoon een vakantie aan voor een dingen. Doe dat maar voor een paar dagen. Serieus? Ja, doe dat een paar dagen. Dat vind ik gek. Ja, kapot maak je niet. Oké. Dan word ik op 10 percent de maak van. Ook namens de collega's van Alain Proficiat en probeer dat stuk flyer nog weg te zien. Dat ligt makkelijk. Dit was L11 live. Live vernoemd. Echt live vernoemd. Elkhoven vernoemd in de prachtige pitstop in Peerleken. Dat is weer de Peerleken in Elkhoven. Oh ja, zeker. Ja, zeker. En die hebben de optocht. Lopen die nog zo meer dan terug. Hele truc en nou de Elkhoven naar beneden. Oh ja. Soms optocht van Limburg, dat is echt goed. Ja. We komen allemaal kijken. Zondag. Op maandag, ja? Maandag. Ja, op Peerleken van Elkhoven. Ja. Alle reclame hebben we vermeld even op L11. Het belangrijkste is dat Henk de orde van de Gulden Humor kreeg. En daar waren het nieuws van vandaag. Midden in mei, goedjes, zullen we zwijgen. Goed in de